een hulpie. Nou, we gaan gimmen ermee. Nou, daar binnen. Welkom, goedemiddag. Sinterklaas heeft ons dus ook dit jaar weer gevraagd. Willen jullie, misschien jullie buurtsportcoaches, weer de Pietergym organiseren? Ja! Voor school, ja hè, voor school de opstekken en voor de bjukslag. Nou, dat willen wij natuurlijk wel doen. We hebben een aantal vakken uitgezet. Zwarte Pieten! Zwarte Pieten! Zwarte Piet! Wieren, en horen wel, maar ik zie hem niet. Zwarte Pieten stijl! Pieten stijl! Kruipen of lopen, zelf weten. Hier doorheen, goed zo. Zwarte Pieten stijl! Pieten stijl! Elk jaar rond half november gaat bij ons de wekker. We mogen weer naar Nederland, het wordt alsmaar gekker. De stoomboot zit er vol. Hier, schuif me helemaal door, schuif me door. Kijk, jij kan er mee en jij kan er mee. Jij mag een nieuw rijtje maken. Achterin staan. Klaar voor? Ja. Wat voor geluid maakt de stoomboot? Goed zo. Goed zo. Kijk eens, dan mag je een pakketje pakken. En dan mag je als eerste van de boot af. Hey Pietje. Hoi. Heb je hem de school gezet? Ja? Ja. En? Sinterklaas krijgt in. Die stoot er niks in? Nee. Hoe kan dat nou? Weet ik niet. Misschien mag mensen wat willen zingen. Sinterklaas kapotje. Wat is het? Heel hard. En stoot heel loedien. Ja. En ik heb heel erg zacht. Dan moest je ook harder zingen. In de school sta ik met zwart. De zak van Sinterklaas, Sinterklaas, Sinterklaas. De zak van Sinterklaas, oh jongens, jongens, het is zo'n baas. Daar stond hij, daar stond hij, daar stond hij bij van zin. De hele wereld in. De zak van Sinterklaas, Sinterklaas, Sinterklaas. De zak van Sinterklaas, oh jongens, jongens, het is zo'n baas. Had je hem de school gezet, hè? Hoe doe je hem dat dan? Gewoon ergens bij je voordeur of achterdeur zetten. Of gewoon in het huis ergens. En liedjes zongen. Jij hebt jongen wel een vers, kijk? Ja. Ik wil een van een boekje met jouw pen. Ik heb chocolade. Ik had Smarties. Ik chocola. En waar is die chocola nou? Hebben we net mij. Hij komt, de lieve jongens. Ja, sterke Pietje, hè?